This is now wir ein. Das war natürlich. Hey, Fisch, gell? Anti, mano Rocío. Papai, nou weer. Blokje vast. Je maakt een loop, nou weer bij mij. Nee, Anti, hier die vast niet maken. Ze met mij, dat gaat goed, man. Hé, man, dat zullen niet nou weer daar rijklom gejaagd hebben. Ja, man, te bang, maar het uitgehoop, man. Zo, man, zeggen, zo, maar ze moet ook eens wel roer. Ja, Anti, hier die blokje vast, op kom al die vast zelf, man. Nee, ze komt, ga eens een meisje. Ik heb een beetje kokkelpop schieten. Nee, man, die. Ja, dan kom ik het ook op aan mijn kaas. Man, toen ging die blokje vast, man. Nee. Handak zijn mijn kaas. Wie is die, man? TikTok sa mga paraphernalia. Get out! Get out!